Hallo kijkers, fijn dat jullie kijken weer eventjes bij je kanaal. Ik ga deze aanplakken bij de video van de Lakel. Ik heb daar niks gevangen, jammer genoeg. Je gaat Douwe en Gijs en Henk. Daar een paar in de sling. En kikker hier. En daar is er ook nog eentje die je eentje vangt. Een jaar of zo. En daar ga ik straks wat meer over vertellen. Je kan dus je USB-stick aan. Mooi, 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 mooi. Met een kromme stok. Yes! Yes! Lekkere karpen, jongens. Kijk eens even. Hou het maar in. Wat gaan we doen? Ja! Dat is een live run. Laat zijn linker weer af. Wat een jarf. Albert Keuter. Run, jongens! Maar mooi, jongen. Toch nog een karpen. Jullie! Pak af! Nou kijkers, we liggen nu, mijn tuto's zijn kapot, omdat ze afgeknapt zijn, want mijn kar is gevallen, nu ga ik hem veranderen, de achterkant wordt nu stretcher en die kan er dan op, en de onderkant is dan het zwaarste gedeelte, en eerst was het zwaarste gedeelte bovenaan en dan valt hij zo om. Maar ik heb vis van de jongens van de Vant, moet je kijken, ik heb er al eentje op. Oh, oh. Hartstikke bedankt, Frans. Echt goede vis. Jongens van de Vant, daar moet je een keertje heen gaan. Echt top vis. Dus als je een keertje heen gaat voor vis, de jongens van de Vant. En hopen op een vis, op een run. En dan eet ik verder. Ik heb kip bij me, dus het komt helemaal goed. En veel meer, dus tot straks. En misschien met een run of iets anders. Kijkers, ik ga nu even wat vertellen over de Jaro-cels. Hier liggen mijn hengels, niet op de rotpot, maar wel eventjes op de tuters. Ik ben benieuwd wat daarmee gebeurt, want mijn rotpot is een beetje kapot. Mijn tuters eigenlijk. Er is de zonne-energie met de accu. Ik ben benieuwd als we het nog wel gaan vangen. Maar ja, ik laat nu mijn telefoon op. Mijn telefoon weer op, is weer op. Dan kun ik hem gerust weer even opladen. Het zijn allemaal blaadjes, witte blaadjes van de bomen. Het ligt op al mijn spullen in het water. En ja, straks alles opruimen. Maar eerst even een visje vangen. Nu 2 uur geweest, ongeveer 4-5 uur ga ik weg. Dus, op toch nog even naar een visje. En als dat niet zo is, ja, ik heb mijn best gedaan. Dus dan de volgende keer weer. Ik weet zeker dat ik een goede bonus heb. Wat hebben we er dan? What? Ze willen dan gewoon eventjes niet happen vandaag. Dus, zo, en misschien met een vis. Hallo kijkers, fijn dat jullie kijken weer eventjes bij je kanaal. Ik ga deze aanplakken bij de video van de Lakel. Ik heb daar niks gevangen, jammer genoeg. Je gaat Douwe en Gijs en Henk vissen. En Henk Jelies, die is hier en die heeft net een aanbeet gehad en misgeslagen. Maar ze zitten op de stek. En het kan zomaar wezen dat er zo'n karper in het net zit en op de onthaakmat. Want ze hebben hier al bijgevoerd. Maar we gaan even... Zonde hè Pieter? Ja, we gaan eventjes kijken. Als we een karper kunnen uitslepen. Want ik verwacht wel een karpertje nu binnen 10 minuutjes.
Want ze zitten op de stek. Tot zo! Nou, hopen op een lijveren van enkele jelies. En dan gaan we even een karpertje eruit slapen. Dus tot zo. En dan ga ik even timelapse doen als we niks vangen. En als we wel wat vangen, dan laat ik hem 5 seconden lopen. Op een gewone stand, niet op timelapse, maar gewoon op de video. En waarschijnlijk komt er dan weer in. Dus tot zo. Douwe en Gijs zijn er nog niet, maar alleen Henk zit hier te vissen. Wel wat runs, maar niet een karpen eraan. Ik kom hier weer om 7 uur in de ochtend. En dan gaan we zien als ze wat vangen. En als ze wat gevangen hebben in de nacht. En dan doen ze mee in de sling van in het kanaal en dan zullen we zien als we een mooie karpers hebben gevangen. Dus tot 7 uur. Goedemorgen allemaal kijkers. En fijn dat jullie nog steeds kijken naar deze vlog. De zon komt op, het is 8 uur. En we gaan kijken of Douwe, Henk of Gijs nog wat gevangen hebben. Want ik ben al gebeld door Gijs dat hij nog wat gevangen heeft. Ze hebben er 4 in de sling en in de netten. Dus ik ben benieuwd wat ze gevangen hebben. Dus tot zo. Ja. Nou kijkers. Ik heb deze van Henk. Die stokken en die mocht ik ophalen. Die run zou hebben, die mocht ik dan ophalen. We hebben er daar een paar in de sling. En kijk er hier. En daar is er ook nog eentje die eentje vangt. Ook een vis. Oranje jongens. Dus dit is gewoon helemaal tof. Ik vis niet. Maar ik mag wel eventjes een hengel eventjes ophalen van even een gevoel hè. Als hij er eentje aan had. Even het gevoel heb te pakken. Ja. We hebben genoeg het gevoel gehad van een karper. Net. Of niet één? Jazeker. Nou, hier hebben we het slingertje. Daar liggen er ook nog een paar in. Ja, nog één. Nog één. Ik zou hem oppakken, jongens. Ja, nog één. Lekker Douwe, jongen. We hebben nu 3, hè? 3 hengels. Nou, dit bevalt je wel zo, denk ik, of niet? Zeker. Alleen zelf nog even vissen en dan is het helemaal top. Ja. Inderdaad. Mooi visje hoor, Pieter. Dat is jouw spullen. Dus, een mooi polder karpertje. Dat is sterk. Wat een genot, hè? Ja, zeker. Ik zal even een net ophalen. Ja, toppie. Juist. We zijn weer live. Oh, kijk dan even. Oh man, moet je kijken wat een vis. Ja, mooi visje. Zeker. Weet je wat me opvalt? De Maarten is bij je, hè? 1, 2, 3 netten vol, hè? De grote vis komt van deze hengel af. Zeker. Zeker. Gaan we hier maar even kijken. Waar ik nou daar klopt. Ja. Even hier één open.
gaat hij daar, jongens. Geen één keer vervest. En dan gaat er ook gewoon direct weer in. Zeg hoe boot. Nee, sweepen met je nekken. Sweepen met je nekken? Ja, alles sweepen met je nekken. Mooie vis. En we hebben er nog een paar in de steen. Dus deze gaan we eerst even laten zien. Mooi vis hoor. Tot zo! Heb je hem al, Pieter? Ja. Kijk eens eventjes. Hoe mooi. Hoe mooi. Drie karpers. Twee runs achter elkaar. Ik kan niet mooier. Mooi hè. Nou jongens, gaan we los. Dit hebben ze gewoon even goed getimed. En ik heb ook eentje gedrild. Mooi hoor. Ja, je moet ook op de foto, Pieter. Ja, ja. Lachen. En Philip nou. Mooi visje zo. Gijs, Douwe en Henk. En dan hoor ik er ook een beetje bij met deze vis. Want ik heb wel even staan drillen. Met Henk. Zijn stokken. Wat een mooie vis. Gaan ze weer terug zetten. Moet je kijken wat voor vis erin zit. Gewoon drie vissen. Tja. Mooi hoor. Nou, dan laten we weer zwemmen wel. Ja, top. En dan gaan we dat ook even filmen, want dat is het mooiste. Ja. Free Willy. Free Willy. Free Willy. Meer schepnetten, ja? Hier zeg. Stop, dit is top. Dit is top. Dit is het mooist. Dat is één. Dat is één. Is twee. De achter. Yo! Mooi. Toppie. Blijf runnetje even meemaken. Tot zo. Even wachten hoor. Dag. Nou kijkers, we hebben de karpers gelost. Ik ga weer op huis aan. En ja, ze hebben 6 karpers gevangen. Misschien nog wel meer, maar ze weten het niet meer. Maar hartstikke mooi. Lekker hard gewerkt in de nacht. Ja. En ja, je wil het video mee afsluiten. Fijn dat ik jullie heb gekeken naar deze video. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer dan snel en like deze video. En dan gaan we de volgende keer weer vissen. En kijk ook andere video's als je die nog niet gezien hebt. Want dat zijn ook hartstikke leuke video's. En dan zie ik jullie de volgende keer.